Jacques Vriends en de cast van Achtergroepers Huilen Niet zijn in Pathé Maastricht voor wel een hele speciale voorpremière. We moeten nodig aan de slag. Ja, groep 8 is nou eenmaal een druk schooljaar. We moeten middelbare scholen bezoeken, de CITO-toets, het kamp. En natuurlijk niet te vergeten, het slottoernooi. Akkie, we weten het zeker. Je hebt leukemie. Wat kunnen we hier vandaag doen? We gaan naar de film van Achtergroepers Huilen Niet. Ja? Op de feest zeggen ze altijd van 15 februari en nou is het pas de 13e. Dus... Ja. De meeste kinderen die genezen gewoon van leukemie. Akkie moet wel een tijdje in het ziekenhuis blijven, jongens. Hoe moet het dan met haar CITO en schoolkamp? Het verhaal gaat over Akkie. Die zit in groep 8 van de basisschool. Op een gegeven moment wordt Akkie ziek en krijgt ze leukemie. En dan zie je eigenlijk heel goed... Hoe zo'n klas ermee omgaat, hoe wij ermee omgaan. Hey, wij gaan de moed niet opgeven, wat denk je? Zonder Akkie zijn we niks. Gaaf pet. Kan je even uitleggen hoe dat proces precies heeft plaatsgevonden? Je haar eraf. Nou ja, toen was het helemaal lang en toen ging het naar kort toe. Dus dat was wel even... Hoe kort? Iets langer dan dit ongeveer. Dus dat was wel even wennen. Maar ik vond het niet toen het zeg maar echt... helemaal eraf ging, helemaal kaal. Toen vond ik het helemaal niet meer erg, want ik was al helemaal gewend aan het idee. Hoe was het voor jou om Achtergroepers Huilen Niet op het grote doek terug te zien? Nou, weer tranen hoor. Ik heb hem inderdaad een aantal malen gezien, maar ik ben er ontzettend blij mee. Want ik vind dat, kijk, het is heel spannend als een boek van je verfilmd wordt. Er zitten heel veel elementen in uit het boek, maar er zijn ook dingen bij die niet in het boek staan. Maar als ik die nu zie, denk ik, die hadden best gewoon in het boek kunnen staan. Ik denk soms bij sommige scènes zelfs, oh jammer dat ik dat niet in mijn boek heb gezet. Dus het is voor mij echt gewoon helemaal goed, die film. Helemaal. Wat vonden jullie van de film? Ik vond hem, op het begin vond ik hem heel leuk. En ook grappig en spannend. Maar op het laatste was hij wel een beetje droevig. Zou je deze film aanraden aan andere kinderen? Ja. Ja. Ja, ik vond hem heel leuk. En ja, ook wel verdrietig. Mensen denken altijd het is een zware film. Terwijl er ook heel veel plezier in de film zit. En eigenlijk gaat het niet over de dood. Het is eigenlijk, zou je bijna zeggen, een ode aan het leven. Nou, ga dus allemaal... 15 februari. Naar Achtergroepers Huilen Niet. Bij Pathé.